Zoek vast op Openbaring 3. Openbaring 3. Openbaring 3, een welbekend vers. Ja, dat wordt vaak gebruikt in profetie voor kerkgeschiedenis. En daar kun je op verschillende manieren tegenaan kijken. Maar ik lees eerst welbekend Openbaring 3, vers 8 voor. Ik weet uw werken. Zie, ik heb een geopende deur voor u gegeven. En niemand kan die sluiten, want ge hebt kleine kracht en ge hebt mijn woord bewaard. En hebt mijn naam niet verloochend. Dit is hier geschreven in de brief aan de Philadelphia gemeente. De favoriete gemeente hier in deze zeven brieven. Straks zal dat in een grote verdrukking de gezondste gemeente zijn. Maar het gaat hier om het punt, ze hebben de Heer zijn woord en zijn naam niet verloochend. En hoe je ook kan denken over de 16e, 17e, 18e eeuw. De Heer zijn naam werd niet verloochend, ook al hadden gemeenten een kleine kracht. Want in de grote krachten en de machten van de wereld, oorlog voeren, goddeloze dingen deden ze nog net zo graag als in de duistere middeleeuwen. Maar de woorden van God werden bewaard en die kwamen bij de miljoenen onder de mensen. En dat veranderde de wereld. Ik ga nog even naar 2 Korinthe, 2 Korinthe 3. 2 Korinthe 3. Sorry, 2 Korinthe 4. Daar staat een welbekend vers, 2 Korinthe 4 vers 2. Maar we hebben verworpen de bedekselen der schande, niet wandelende in arglistigheid, noch het woord God vervalsende. Maar door openbaring de waarheid onszelf aangenaam maken bij elke conscientie der mensen in de tegenwoordigheid Gods. Paulus zegt hier tegen de gemeente, we hebben het woord van God niet vervalst. We hebben het puur gehouden. Iedereen kent dat vers. Maar iedereen kent dan ook dat vers aan het einde van 2 Korinthe 2 vers 17. En dan hebben wij een Statenbijbel. En in de King James staat dan ook het woord van God niet vervalsende. Maar in onze Statenbijbel, vers 17, daar staat iets anders. Want we dragen niet gelijk velen het woord Gods te koop, maar als uit oprechtheid, maar als uit God in de tegenwoordigheid Gods, spreken wij het in Christus. Nou, dan heb je meteen mensen die zoeken de trouw. De King James is de standaard, die is perfect. Hier staat iets anders, dus hier hebben we een fout. Is er een ander manuscript gebruikt? Nee, het is gewoon hetzelfde Griekse manuscript. Kun je het ook zo vertalen? Ja, je kan het ook zo vertalen. Als God zegt dat hij zijn woord heeft bewaard en dat hij door de eeuwen heen zal brengen. Hij is met God de Heilige Geest ook de meester over alle talen. Is hij dan ook in staat om alle mensen in deze wereld te bedienen met zijn zuivere God? Het woord aan de volken gegeven? Ja, ik denk het wel. Waarom staat het hier dan wat anders dan bijvoorbeeld de King James? Wij dragen niet gelijk velen het woord Gods te koop. Oftewel, we lopen niet te leuren met het woord van God en we willen er beter van worden. Waarom staat het zo in de Statenbijbel? Nou, ik zei dus gisteren, Nederland in die tijd werd een stapelplaats van bijbeldruk. Ik ging vroeger als kind in de binnenstad van Leeuwarden naar een hele oude klassieke school. En aan de andere kant van de straat stond Arjen Jongbloed. Uitgeverij Jongbloed, een aantal jaren in Heerenveen geweest, nou weer terug naar Leeuwarden, is de huisdrukker van het Nederlands Bijbelgenootschap. Dat zijn allemaal uitgeverijen die allemaal hun wortelen hebben in die 16e, 17e eeuw. Die mensen hebben goudgeld verdiend aan bijbels. Ik kan heel mooi vertellen gisteren over idealistische, opnieuw geboren mensen die de woorden van God onder de mensen wilden brengen. Maar je had natuurlijk ook uitgeverijen die wel door hadden, hier valt geld aan te verdienen. Dus mijn overtuiging is dat in de Nederlandse Statenbijbel staat, wij dragen niet het woord Gods te koop. Het zijn de woorden van God, het zijn heilige woorden en daarmee wil je mensen redden. Toen de Statenbijbel af was en uitkwam in 1637... toen kwam het drukkerijgilde in Nederland in opstand, want ze hadden nog 50.000 Deus E Bijbel uit 1562 in opslag. Dus die gingen naar de Staten-Generaal met de vraag van, kunnen we dit niet even een beetje dimmen, een beetje tegenhouden? We willen eerst dat overschot van 50.000 Deus E Bijbels kwijt. En dan zien we wel verder met het nieuwe project van jullie. En toen zei de Staten-Generaal van nee, ruim baan voor die nieuwe Bijbel, de nieuwe eenheidsbijbel voor de Nederlandse staat. Mensen die met het woord van God te koop lopen. Laten we nog even bidden. Trouwe Hemelse Vader, dank u wel dat u ons zo door de nacht heeft gebracht. Dank u wel, Heer, dat we hier in alle rust en vrijheid en vrede hier
mogen samenkomen, uit uw woord mogen lezen, mogen horen, toegepreekt krijgen, met elkaar kunnen spreken, op kunnen trekken, straks hopelijk zo de straat op kunnen gaan om uw woord te spreken, te preken, en dat het allemaal hier in alle vrede en veiligheid en rust, vrijheid gewoon mag en kan. Mag ik u bidden om uw leiding, Heer, over wat ik nu vertellen mag? En wilt u dat zo duidelijk maken en verklaren? Dat bid ik, Heer, in uw naam Jezus Christus. Amen. Amen. Ik was dus gisteren gebleven en in best wel een enorme spervuur en alle informatie die ik op jullie s'avonds laat nog afvuurde. Want ja, er komt zoveel bekijken. Ik was dus gisteravond gebleven dat dit land aan alle kanten werd aangevallen door Fransen en troepen uit Münster. Dat noemen we nou dus Duitsers of uit Keulen. En dat het een hopeloze zaak leek. En het eerste lichtpuntje was dat het beleg bij Groningen, daar aan de zuidkant van die stad, uiteindelijk werd afgeblazen. Dat de vijand zich terugtrok, weer naar Drenthe. En daar ging Bernhard van Galen zich beraden op zijn volgende actie om het noorden te veroveren. Dat is gevierd. Men was heel blij. Men was heel opgelucht. Ik heb hier een reproductie van me, bij me van een print die toen in die tijd is gedrukt. Het was zeg maar een soort van krant die de gewone man kon kopen. Is gedrukt door een uitgever Wildam. Die werd verkocht in Amsterdam. Voorop een mooie plaat. Had je er wat meer geld voor over, dan werd die ingekleurd. En dan zie je een impressie van de slag. Met allemaal verklaringen erbij. Daarboven een overzicht. Een plattegrond van hoe je dat allemaal kon zien met al die belegeringswerken. Je kan ook zien hoe de hele zuidkant van de stad was platgeschoten. Er was eigenlijk geen één huis van voor 1672 is eigenlijk blijven staan. Als je nou ook in Groningen bent en je komt daar in dat deel, dan zie je dat eigenlijk alles 19e eeuws is. Ze hebben het later allemaal weer helemaal opnieuw gerenoveerd en aangepakt. Die hele zuidkant die is door duizenden bommen en granaten kapotgeschoten. En dan staat achterkant staat dan een heel verhaal van dag tot dag wat er allemaal gebeurd was. En in het 17e eeuws Nederlands met een paar sappige anekdotes. En dan meende ik dat hier ook nog eervolle vermelding bij stond dat de baptisten in die tijd waren eigenlijk altijd pacifistisch. Die vochten niet mee. Die moesten ook ieder jaar trouwens gruwelijk veel geld betalen. Zodat hun zonen niet in dienst hoefden. Want in die tijd werd er een dienstplicht ingevoerd. Want er kwam weer zoveel oorlog dat Nederland daar tot de nek in ging zitten. Die betaalden dat af met geld. Maar er was een eervolle vermelding. En dat staat dan in een ander werk, niet op deze kaart. Ze werden geprezen voor hun dapperheid, want daar in het heetst van de strijd vielen veel gewonden en die baptistenjongens die doken er steeds in om de gewonden in het midden van het gevecht weg te halen. Maar als je hier zo lezen kan, dan staat er, daar zijn in 39 dagen belegeringen omtrent 5000 bommen, granaten en stinkpotten in de stad gesmeten. Stinkpotten, dat zijn dingen met viezigheid en de hoop dat de ziektes uitbreken. Waardoor veel heerlijke gebouwen zijn verpletterd. Schietende met ontallige, gloeiende en andere kogels, waardoor niet meer als 30 oude als jonge mensen zijn gesneuveld. Er zijn met 30 doden gevallen. Dat is onvoorstelbaar weinig. Dat kwam ook omdat de bevolking geëvacueerd kon worden. Daarentegendeel van de vijand door de stad 4.384 mannen, daaronder vele hoge personen zijn gebleven. Dus de vijand heeft ruim 4.000 mensen verloren aan dood en ziekte. En weggelopen, welk getal op ruim 3.000. Uiteindelijk zijn er 3.000 weer teruggetrokken. Op ruim 3.000 werd geschat. Maar het gaat me even om het laatste zinnetje. Dat zie je niet zo vaak in de krant tegenwoordig. De God des hemels zij te loven en te prijzen, die de hoogmoed onze vijanden heeft vernietigd. Dus alle lof aan de Heer. En je kan je voorstellen hoe belangrijk dat was als propaganda voor de rest van het land. Als opsteker zo van, de Heer is blijkbaar toch wel ons een beetje gunstig gezind.
Ondertussen hier in het Westen gebeurde nog iets gruwelijks. Ik heb het verteld, hè, je had de raadspensionaris De Wit. Dat was voor Holland de vervangende aanvoerder van Holland, want er was geen stadhouder, die was nog niet volwassen. En ja, die werd het kwalijk genomen dat hij dit niet aan had zien komen. Maar Johan De Wit die geloofde niet in bodyguards of leger, die liep me altijd gewoon als hij van de Tweede Kamer naar huis liep, liep hij gewoon door de straten van Den Haag. En uiteindelijk is hij bij de gevangenenpoort met zijn broer Cornelis door de bevolking aangevallen en in stukken getrokken. Dat is een van de ergste politieke moorden die er ooit is geweest. Nog weken daarna werden lichaamsdelen op straat verkocht waarvan werd gezegd dat is een echt stukje van der Wit. En er werd veel geld voor neergelegd. En gemummificeerde delen daarvan die liggen nog in musea in Den Haag. En ja, toen had men dus een probleem. Wat was er inmiddels gebeurd? Willem III, die was meerderjarig geworden, jonge knaap, 21 geworden. Die was al hoofd geworden van de stadswacht van Den Haag. En die is toen heel snel uitgeroepen tot stadhouder van Oranje voor Holland, Zeeland, Utrecht, Overijssel en Gelderland. En die moest dan ook aanvoerder worden. Daar trokken de mensen zich ook aan op, want eigenlijk de bevolking was in twee groepen verdeeld. Je had de Orangisten. En bij die Orangisten, daar hoorde de adel. En de adel was voor een groot deel katholiek gebleven. Edellieden, die gaan vaak eeuwen terug in de geschiedenis, hun familiegeschiedenis. En die waren altijd katholiek geweest. Dus die hadden altijd een beetje een dubbele agenda, zo zeg ik het dan als gelovige. Van je weet maar nooit, als het weer katholiek wordt, dan moeten we wel onze belangen veiligstellen. Dus die waren vaak nog katholiek. Maar te belangrijk om tegen te werken. En het volk was in grote lijnen calvinistisch of kerkbezoeker. Aan de andere kant had je de staatsen. En de staatsen die zeiden van, wij hebben het voordeel dat we geen koninklijk huis hebben, zoals al die landen hebben. Wij zijn als het nieuwe Israël. Israël, een land met richteren en later wel koningen natuurlijk, maar richteren, 12 stammen. Zo zijn wij een land van 7 provinciën en we zijn een republiek. En laten we dat toch alsjeblieft dat zo houden. Johannes De Wit die hoorde bij de groep. En die staatsen, ja, de regenten, dus de mensen die in al die provincies en gemeenten en steden regeerden, die waren voornamelijk aan die kant. Middenklasse ook, want die hadden door van voor onze handel is het veel gezonder. En veel baptistische groepen die zeiden ook, laat ons maar liever staats blijven. Want je weet maar nooit wat zo'n nieuwe Oranje allemaal gaat aanrichten. Nou, voordat ik zo meteen snel het verhaal afmaak, die Willem III, je kan er veel over vinden, je kan er veel van zeggen. Hij was lid van de Nederlandse Hervormde Kerk, hij was een goede Calvinist, maar geluk voor dit land. Hij had heel veel verstand van militaire zaken, moet je nagaan. Het is een jongetje van amper 21. Cornelis De Wit die moest wel zo lang op hem passen, maar die heeft niet echt zijn best gedaan om een goede opleiding te geven. Maar die jongen die moet opperbevelhebber worden van het leger. Dan mag je maar hopen dat zo iemand ook het kan. In de geschiedenis zijn er gruwelijke dingen gebeurd met mensen die taken kregen waar ze totaal niet op berekend waren. Willem III was een militaire grootmeester. En die heeft eigenlijk heel veel goede ideeën gehad, waardoor alles ten goede keren. De rest van zijn leven, en dat ga ik zo ook nog wel vertellen, was het een ontzettend gedisciplineerd mens. Heel veel edel en elitaire mensen die in zijn omgeving verkeerden, die vonden hem eigenlijk maar pedant, streng, saai. Want hij leefde heel eenvoudig en hij was alleen maar aan het werk. En oorlog moest er worden gewonnen. Alles voor de zaak. Uiteindelijk is hij getrouwd met Queen Princess Mary van Engeland. En uiteindelijk werd zij koningin van Engeland en werd hij dus ook koning van Engeland. Ja, hij heeft het weer geschopt, maar dat vertel ik zo nog wel even. Maar ben ik hier een hele week mee bezig. Wat makkelijk zou kunnen, vergis je niet. Maar dat beleg is dus mislukt. En zo rolt die oorlog de winter in. En ondertussen stabiliseert het zich een beetje. Wat paars is, ja, dat blijft dan vrij. En dit is bezet. En in die bezette gebieden dan heb je de gebruikelijke ellende. Boeren die kunnen het land niet bewerken, want die zitten in het leger. Of alles wordt geplunderd door de vijand. Ellende. De winter breekt aan.
Ik vertelde gisteren nog, toen hier de waterlinie dichtvroor, hebben de Fransen nog eens geprobeerd om over dat bevroren water Holland binnen te trekken. Dat ging maar weer net goed. En dan wordt het 1573 en dan gaan ze hier in het noorden iets anders proberen. Bernard van Galen die wil dan een grote aanval in Friesland proberen te richten op Friesland. En die komt door die waterlinie heen met zijn troepen en bij Bergen wordt hij dan gestopt. En dan keert hij terug en dan heeft hij het eigenlijk wel gezien, dan heeft hij dit gewoon bezet en dan zit hij gewoon af te wachten wat daar met Holland en het Franse leger gebeurt. Op zee intussen tijd, dat was ook een lichtpunt, op zee hadden we admiraal de Ruyter, Michiel de Ruyter. Michiel de Ruyter was eigenlijk de eerste moderne nationalist. En nationalist is tegenwoordig een vies woord, want het wordt geïdentificeerd met neonazisme en allerlei rechtse dingen. Nationalist betekent iemand die een hart heeft voor zijn land. In Duitsland heb je bijvoorbeeld het woordje Heimat en dat betekent misschien je vaderland, maar vooral ook het gebied waar je vandaan komt. Als je zo zou redeneren, dan zou ik zeggen, mijn heimat is Leeuwarden. En nou, Westerkwartier waar ik nu woon. Maar ik ben een Nederlander. Wij denken nu, ik ben een Nederlander. Michiel de Ruyter die kwam dan wel uit Vlissingen, maar die zei van, ik ben een Nederlander en ik moet mijn land verdedigen. Want hij was een hele goede admiraal, hij was echt een hele goede zeeman. En in die tijd, net zoals bij het voetbal, was het heel normaal dat je gewoon een transferbedrag aangeboden kreeg door andere mogendheden. Dus Frankrijk bood hem gewoon aan van, kom voor ons vechten. Dat deed Engeland ook. The price is right. Wie goed betaalde, dan kon het gewoon zijn. Want mensen uit heel Europa, vooral uit arme gebieden, die vochten gewoon ergens in een leger. Dat gevoel van, ik ben uit dit land, dus ik ga voor mijn land vechten. Dat bestond nog niet echt. Admiraal de Ruyter had het wel. Hij zei, ik ben een Nederlander. We hebben hier een vrije republiek. Een republiek met de Bijbel. En God en vaderland wil ik mijn land verdedigen. En de Engelsen die komen uit de Noordzee met een grote vloot aan. De Fransen ook. En eigenlijk alle zeeslagen, zoals bij Kijkduin, wordt die vloot van Engeland en Frankrijk gewoon steeds weer verslagen. Dat maakt de mensen ook blij. Dus beetje bij beetje wordt het allemaal steeds wat zonniger. Er zijn wat landen in Europa die zich beginnen te alliëren weer met de Republiek. Want die hebben eerst een beetje aan zitten kijken van, als het helemaal misgaat, dan gaan we ook geen moeite doen om Nederland te helpen. Want dan hebben we gelijk weer oorlog met Frankrijk. Dus dat moet maar niet zo zijn. Maar in 1573 begint beetje bij beetje het tij te keren. En Willem III die heeft een hele goede tactiek bedacht. Hij zegt van, want hier in het oosten heb je Brandenburg, dat is het gebied om Berlijn heen. Later gaat het Pruisen heten. Dat was bondgenoot van Nederland en die verklaarde toen ook weer van, waar staan jullie bij? Willem III met een leger die besluit dan om hier via Oost-Friesland, waar ook allemaal garnizoenen lagen in die steden, door de Duitse landen te trekken naar Bonn. Bonn, hè, dat was later de hoofdstad van West-Duitsland. Dat was het grote verzamelpunt voor het Franse leger voor alle bevoorrading. Dus al het voedsel, munitie, kruid, alles wat uit Frankrijk moest komen, werd verzameld in Bonn en zo gedistribueerd over alle fronten. En dan komt hij met een Nederlands leger, hij valt de boel aan en hij vernietigt alles. Dat is een enorme klap voor een oorlogvoerend leger. Dat was dus een groot succes. En vanaf toen begon men te denken van, hey, misschien komt het allemaal nog goed. Engeland geeft als eerste op. Die zegt zo van, dit wordt allemaal niks. De bevolking heeft ook zoiets van, die koning van ons, die deugt ook niet trouwens. En Engeland die zegt als eerste, wij geven de pijp aan Maarten. Of in dit geval aan Lodewijk XIV, want die gaat vrolijk verder. Bernard van Galen, die trekt zich ook terug. Ik moet er trouwens er even bij zeggen. Toen Groningen werd belegerd, toen was de aanvoerder, ik had het net al over dat mensen uit de hele wereld die konden in jouw leger dienen, dat was Karel van Rabenhaupt en dat was een Moraviër, iemand uit Tsjechië. Iemand die dus in de middeleeuwen, daar had je de Hussitenbeweging en ook in de gebieden eromheen, aangrenzend aan Duitsland, had je heel veel bijbelgelovige groepen eeuwenlang. En daar kwam die van Rabenhaupt vandaan en die heeft daar dus de verdediging geleid. Maar goed, de katholieke troepen die trekken zich terug, van Keulen ook. En dan is het eigenlijk een oorlog die overblijft tussen de Republiek,
Frankrijk en de Republiek, die krijgt overal weer bondgenoten in Europa. En dan wordt het eigenlijk een ordinaire, langdurige oorlog. Stuk voor stuk worden stukken gebieden weer terugveroverd. Naarden wordt een jaar later weer terugveroverd. Drenthe wordt weer terugveroverd. En zo worden de Fransen eigenlijk het land uitgejaagd. En dan in 1678 wordt er een vrede gesloten. Dan ben je 6 jaar verder. Eind goed, al goed, zeggen mensen dan. Nou, niet helemaal, want de oorlog ging daarna eigenlijk altijd verder. Van 1672 tot 1713 is er eigenlijk 41 jaar oorlog geweest. Dus noemen we dat nu tegenwoordig de 40-jarige oorlog. Dat dekt lekkerder. En dat weet eigenlijk helemaal niemand meer. Maar Nederland was toen de hoofdaanvoerder van een grote coalitie landen. De Republiek, Engeland, Duitse staten, Oostenrijk zo nou en dan, Spanje. Die allemaal bezig waren om dat land van de antichrist, Frankrijk, op de knieën te krijgen. En zoals ik al zei, die Willem III, die was de stadhouder van 5 republieken in Nederland. Maar die werd ook koning van Engeland, omdat hij dus met een Engelse prinses was getrouwd. De Britse overheid, die was die Charles II zat. En die heeft toen gewoon tegen Mary gezegd, become our queen Mary. Dus, zo geschiedde. De stadhouder gaat met zijn vrouw en een vloot in 1688 naar Engeland. En een leger, denken jullie dan? Nee, ja, een leger ambtenaren. Hij landt in Engeland. Willem III die neemt een gok en die heeft goed gegokt. Hij denkt van, als wij hier aankomen met ons Nederlands systeem van openheid, vrijheid en tolerantie, daar hebben ze vast wel oren naar in Engeland. De middenstand en invloedrijke mensen die niet tot de adel behoren en niks te zeggen hebben. Maar die kan ik vast voor mijn zaak winnen. En hij laat een leger van 30.000 ambtenaren Groot-Brittannië inlopen om zo Engeland te hervormen. In Engeland hoor je dat niet zo snel, want mensen horen nooit zo graag over negatieve dingen in je eigen geschiedenis. Dat je door een ander land beschaafder moet worden gemaakt. Ja. Wij leren dat wel, want dat vinden wij leuk. Kijk, ik woon in Noordhorn. Noordhorn is de grootste veldslag zowat uit de 80-jarige oorlog geweest, maar het was ook de grootste nederlaag voor Nederland. Daarom leer je dat niet, want nederlagen leer je niet. Goed, Engeland wordt dus hervormd. En toen heb ik wel eens gedacht, want ik denk als een bijbelgelovige, dan heeft Engeland al sinds 1611 de King James. Maar Engeland heeft op dat moment nog eeuwen of nog tientallen jaren last van burgeroorlog. Een systeem dat niet vrij of tolerant is. En die King James kan op dat moment nog niet goed tot wasdom komen. He, je hebt bijvoorbeeld de Pilgrim Fathers die dan naar Amerika vluchten en daar vrijheid zoeken. En blijkbaar was eerst die interventie nodig van die Nederlanders met die Statenbijbel die Engeland moesten moderniseren. En dat heet dus ook de Glorious Revolution 1688. Toen in 1998 werd gevierd dat het 200 jaar Franse Revolutie was. De Franse Revolutie, vrijheid, gelijkheid, broederschap. Nou, niks van de drie. Toen zei Margaret Thatcher van Engeland van, ach, die Fransen, overdreven. Vorig jaar was het 300 jaar geleden dat wij de Glorious Revolution hadden. Hebben wij toch ook niet over oplopen scheppen. Maar in Engelse boekjes kun je lezen, de Glorious Revolution, dan wordt de Engelse bestuurstelsel wordt hervormd, waardoor het land eerlijker, democratischer en vrijer wordt. In werkelijkheid is het helemaal aangezet door Nederlandse ambtenaren, die allemaal voordelen van dat moet je zo doen. Zo komt Willem III ook in Ierland terecht, want daar waren ook protestanten te verdedigen, dat is van de week nog genoemd. Omdat hij dus ook koning werd van Engeland. Het was een enorme opsteker voor dit land in die oorlog, want als jij ook nog eens een keer Engeland aan je kant hebt staan en jouw stadhouder is ook nog eens een keer koning, dan komt het misschien wel eens een keer goed. En goed, ik heb al gezegd, die oorlog die toen begon, die heeft 40 jaar geduurd. Die is uiteindelijk bij de Vrede van Utrecht in 1713 afgelopen. Ik vertel het even heel gemakkelijk, maar Willem III was op een gegeven moment in 1702 overleden. Die is van zijn paard gevallen en dan gevolg daarvan gestorven. En toen was hij kinderloos op dat moment. De Oranjes hadden toen geen prins om als stadhouder op te volgen. Toen hebben ze hun voorvaderen, want de Oranjes zijn oorspronkelijk Nassau's. En er was een Nassau die dus in Leeuwarden zat. Toen zijn de Nassau's uitgenodigd om stadhouder te worden van de hele republiek. En later heb je dan stadhouder Willem IV, Willem V. En na de tijd van Napoleon komen ze weer terug en dan worden ze... roepen ze zich uit tot koning. Dat is koning Willem I. En dan ga je helemaal door tot nu. Beatrix, koning Willem-Alexander.
Maar Willem II was dus overleden. En dan kom je ook weer iets, dat vind ik best wel knap. Je hebt dan die enorme oorlog tegen Frankrijk. En dan heb je al die coalities. Je hebt allemaal landen die samen vechten om Frankrijk kapot te krijgen. En wie betaalt het meeste? Nederland. De belastingdruk hier is het hoogste in de hele wereld. Niemand betaalt zoveel belasting per burger om dat leger gaande te houden, om die oorlog gaande te houden. Maar ja, Engeland doet mee. En toen Willem III stierf, toen kregen ze daar weer een nieuwe koning. En dat was dus iemand uit het Hannoveriaanse huis. Maar goed, die heeft dus niet zo die banden met het Nederland. Die denkt weer gewoon in de belangen van Engeland. Je hebt andere bondgenoten en ieder jaar heb je de situatie van wie betaalt het meeste geld? De Republiek. Wie heeft het dus voor het zeggen? Nou, achter de schermen heeft Nederland vaak de sterkste lobby. In werkelijkheid, je hebt bijvoorbeeld de generaal van Marlborough, graaf van Marlborough, dat is een voorvader van Churchill. Als ik dat goed vertel, maar die wordt dan bijvoorbeeld op een gegeven moment opperbevel hebben van het leger. En dan zijn er mensen in Nederland die zeggen van ja, maar dat moet toch niet kunnen? Wij betalen toch alles? Wie betaalt bepaalt. En dan zeggen nee, zeggen dan de politici, wees nou gewoon wijs. Die oorlog moet worden gewonnen. Laat ons ego aan de kant zetten. Als wij maar in vrede kunnen leven, als wij ons geld maar verdienen, als wij maar gewoon verder kunnen gaan, dan mag een Brit wel de eer strijken. En dat is dus allemaal zo gebeurd. 1713 heb je de Vrede van Utrecht en dan is het een paar jaar rustig. Wat daarna wel is gebeurd, daarna kun je niet meer zeggen dat Nederland nog in een gouden eeuw leeft. Die is er wel voorbij. Is Nederland een arm land? Nee, Nederland is niet een arm land. Maar je ziet wel dat de rijkdom steeds meer verschuift naar een groepje machtige mensen. Wat je ook ziet is, en dat is veel belangrijker geestelijk gezien, is dat bijbelgelovige groepen die daarvoor altijd nog gehamerd hebben op een heilige levensstijl, een zuivere levensstijl. Bijvoorbeeld als jij een baptist was, dan ging je niet trouwen met iemand uit katholieke of protestantse huizen. Want dan had je gemengd huwelijk. Hoe zeg je dat ook alweer? Twee geloven op één kussen, daar slaat de duivel tussen. In de 18e eeuw vonden baptisten dat eigenlijk allemaal niet meer zo erg. Heel veel doctrines liet men toen glippen. En dan zie je ook dat Nederland eigenlijk in een soort draaikolk komt van een beetje malheur, kleine tegenslag. Je krijgt paalrot in de dijken, waardoor dijken doorbreken, waardoor je land onder water hebt staan. Je hebt allerlei soorten van veepest, waardoor honderdduizenden koeien sterven. Je hebt elk jaar wel wat. Dus dat hele elan van de 16e, 17e eeuw, dat alles maar goed gaat. In de 18e eeuw zit men op zijn geld te rusten, maar alles zit tegen. En die gemeente die wordt eigenlijk alleen maar wereldser. En dan zie je in één keer iets en dan zal de Heer hebben gezegd van nou, dit moeten ze maar ondergaan. De Franse Revolutie breekt uit, 1789. En dan krijg je hier ook dat de stadhouder wordt weggejaagd door de patriotten. En die nodigen dan de revolutionairen uit van Frankrijk om Nederland maar in te lijven. En dan is Nederland in één keer Frans geworden. In die Franse Revolutie heb je dan een officier die dan de baas gaat worden, Napoleon, die ontzettend slim was als stratege op het slagveld, maar ook weer een vreemde marionet is die in één keer boven komt drijven. Een raar kereltje uit Corsica die in één keer baas wordt over heel Europa. Iets wat menselijkerwijs heel gek is, maar dan kun je alleen maar weer kijken naar Rome en alles wat erachter ligt, maar dat is weer een hele andere geschiedenis. En zo rolt Nederland de 19e eeuw in. En daar zal ik nog eens later wat meer anekdotes over vertellen. Wat heel bijzonder is voor Nederland op dat moment is, Nederland zit niet meer in een gouden eeuw. Nederland is niet meer een grootmacht. Maar Nederland is dan een klein landje. Ons kleine, hoe noemen we dat ook alweer? Nederland ons klein. Nou goed, in ons Nederlands taalgebruik hebben we dan allemaal woorden dat ons land is een klein landje. In werkelijkheid is dat altijd nog de grootste geldeconomie ter wereld. En dan zie je eigenlijk iets wat ook heel apart is. Als het een land goed gaat, en een land heeft door handel heel veel geld, dan gaat het overal handel drijven. En omdat ze veel geld hebben, kunnen ze dan ook een heel groot leger op poten zetten. En heb je een heel groot leger, dan kun je overal legers neerzetten in de wereld en je belangen veiligstellen. Op dit moment, dat had je met de Romeinen, dat had je met wat voor volk ook. Op dit moment heb je dat bijvoorbeeld met het Amerikaanse leger. Die is over de hele wereld voor de Amerikaanse belangen veilig te stellen.
Nederland heeft het ook gehad. Alleen toen Nederland op een gegeven moment die positie kwijtraakte, die militaire positie, bleef Nederland een heel welvarend land. En zonder die hele militaire toestand erbij. Dus achter de schermen waarin iedereen denkt, ach, dat Nederland, dat stelt niet zoveel voor, blijft Nederland gewoon altijd een heel welvarend land voor grote groepen mensen. En eigenlijk is dat een hele gezegende toestand, dat je niet altijd maar jongens overal heen moet stoeren om grote oorlogen te voeren. En dat is vrij uniek. Goed. Daar profiteren we nu nog van, wil ik maar zeggen. De Heer liet de Republiek toen niet vernietigen, eigenlijk om drie redenen, mijns inziens. Door de Bijbels die hier werden gemaakt, de Joden die hier veilig konden leven en die konden later uitwijken naar de Verenigde Staten toen die waren ontstaan. En de vele Bijbelgelovers die hier verhoudingsgewijs had hier in dit land. En dat was een unieke positie. En nog steeds is Nederland een bestaand en onafhankelijk land. Ik kan me herinneren, jaren geleden was ik aan het getuigen tegen een Duitser. En die werd op een gegeven moment chagrijnig. En die zei van, ach dat domme Nederland. Jullie, dat is bleurde Nederlanden. Daar hadden jullie gewoon in moeten lijven toen een eenheidsstaat werd in 1871. En toen zei ik zo van, ja, maar dat had niet gekund, want dan waren jullie gelijk door andere landen vernietigd. Want andere landen vinden het niet goed dat jij zomaar een land wat heel rijk is inpikt. Want die andere landen hebben dat liever. Goed, dat zei ik wel, maar toen dacht ik van, dat is eigenlijk best wel wonderlijk. Want als je kijkt naar een kaart van Europa, dan hoef je mij elke 100 jaar om te bladeren en dan zie je weer een hele andere Europa. Dat is eigenlijk een hele wonderlijke situatie, dat een land dat op een gegeven moment helemaal niet meer zoveel zijn best deed om een groot leger op benen te hebben of in een coalitie te zitten om zich te verdedigen, zo rustig door de eeuwen heen is gemeanderd. Ondertussen rustig een leven leiden. We hadden ons brood met boter en kaas, we hadden een goed bestaan, een groot deel van de bevolking. En zo ging alles maar wat door. Blijkbaar vond de Heer dat dit land nog bestaan moest. Nederland is niet verdwenen nadat Napoleon is verjaagd. Het moest blijven bestaan. Is niet verdwenen in 1871. Is niet verdwenen na de Eerste Wereldoorlog. Nederland was weliswaar neutraal in de Eerste Wereldoorlog. Maar er waren veel geallieerden die vonden dat Nederland, die toch goede betrekkingen had met de Duitse keizer, eigenlijk maar gewoon moest worden opgedeeld. Wat hebben we nou met die Nederlanders te maken? Is niet gebeurd. Na de Tweede Wereldoorlog, hè, er zijn landen geweest waar jongens hier naartoe werden gestuurd, die terwijl ze helemaal niks met het land te maken hebben, hun bloed hebben gegeven om dit land te bevrijden van de nazi's. En daarna is Nederland weer gewoon verder gegaan. En dat is geen vanzelfsprekendheid in de wereld. Dat is een enorme zegen van de Heer. Goed. Ik ben nog bijna echt aan het einde en ik wou nog een paar teksten lezen uit Spreuken. Want Spreuken is het gezond verstandboek van de Heer in de Bijbel. En in Spreuken kun je een aantal dingen lezen die wel wat zeggen over de geschiedenis van dit land. Ik begin eerst in Spreuken 29. Spreuken 29 vers 18. Als er geen profetie is, wordt het volk ontbloot. Maar wel gelukzalig is hij die de wet bewaart. Je ziet dus als de gemeente of bijbelrechtdelende opnieuw geboren groepen mensen allemaal af beginnen te glijden. Dan zie je ook meteen dat het hele elan van voorspoed en welvaart in het land in elkaar begint te zakken. Dan kun je van alles proberen om de boel te redden, maar dat houdt eigenlijk niks meer tegen. Je komt op een glijdende schaal. Dat gevoel heb ik nu ook. In het Nederland waarin ik nu leef. Ik ben nu 54, dus ik zit 54 jaar aan te kijken wat er om me heen gebeurt. We zijn nog nooit zo rijk geweest. De rijkdom is nooit zo onder zoveel mensen verdeeld geweest. In ieder geval, Nederland heeft wel de grootste schuldenlast ter wereld. Maar dag voor dag heeft iedereen hier nog altijd de volle maag. Maar wij praten alleen maar over crisis. En we zitten in dit land, je ziet allemaal mensen die eigenlijk in een dip zitten. Je ziet eigenlijk mensen die allemaal hun handen vol hebben met spullen en eigenlijk in beweging moeten komen, maar dan laten ze steeds wat vallen. Dus dan stoppen ze steeds, want oei, ik moet dat vallen. Oei, dan laten ze weer wat vallen. Mensen die heel veel hebben en heel veel zekerheden hebben, zijn alleen maar op een gegeven moment bang om dingen kwijt te raken en komen niet meer in beweging. En dat zie je eigenlijk in dit land. En als er dan geen Bijbel meer is, als er dan geen Heer meer is, dan is een volk ontbloot van profetie. Dan is een land eigenlijk stuurloos aan het raken. Spreuken 24. Spreuken 24, vers 21. Mijn zoon, vrees de Heere
en de koning. Vermeng u niet met hen die naar verandering staan. Dus zegt Salomo hier, mijn zoon, vrees de Heer en de koning. En vermeng je niet met de mensen die de boel willen veranderen. Vermeng je niet met de revolutionairen. In de geschiedenis zijn er heel veel oorlogen geweest waar een oud regime wordt opgeruimd. Of waar revoluties zijn uitgebroken. Europa heeft ook heel wat revoluties gehad. Er zijn eigenlijk twee landen die alle grote revoluties zijn doorgekomen. Zonder kleerscheuren eigenlijk. Het is Nederland en Groot-Brittannië. In 1848 had je namelijk de liberale revolutie. Liberaal, dat betekent geen staatsinmenging. Progressief. Niet progressief, zeg maar VVD. Dat was oorspronkelijk liberaal. Waarin mensen die wel gesteld waren geworden door de handel, maar niet een adellijke titel hadden, eisten dat zij ook zeggenschap kregen in het land. De liberale revolutie was eigenlijk een revolutie van een kleine groep mensen. En die dan het gepeupel mee kregen omdat die gewoon brood wilden hebben. Er waren weer een aantal misoosten geweest, mensen waren hongerig. En in heel Europa gingen de mensen de straat op. En werd er gevochten tegen de overheden. Dat gebeurde niet in Nederland. Dat gebeurde niet in Engeland. In Engeland had men een King James Bijbel, in Nederland had men nog de Statenbijbel. In het Duitsstalige landen werd de Lutherbijbel al wijdverbreid betwijfeld. En daar had je in alle grote steden, Berlijn, Wenen, er zijn tienduizenden mensen omgekomen bij al die revoluties. Is ook heel veel elite, bestuurlijke mensen die bij de adel hoorden, die zijn gestorven. Nederland heeft het nooit beleefd. Dus alle captains of industry in Nederland, die nou de baas zijn, die komen vaak uit families die in het 12e eeuw hier ook al de baas waren. Nederland is het conservatiefste plekje op aarde. Als je voor een dubbeltje geboren bent, word je nooit een kwartje. Hier verandert niks. Wij denken wel dat we zo tolerant zijn, en dat zijn we wezen ook. En je kan alles zeggen, nou tel je zegeningen. Maar het is mooi dat je alles kan zeggen, maar als er dan ook niks mee gedaan wordt. De man die altijd de baas was, die staat het je toe dat je iets zegt. Want er zijn ook culturen, dan moet je gewoon je mond houden. Hier kun je alles zeggen, maar er verandert in wezen niks. Dat komt omdat heel veel revoluties hier niet zijn geweest. En eigenlijk is het wel een zegen, want je slaapt er geen nacht minder om. Vrede, voorspoed en vrijheid. Nou, er zijn heel wat mensen in de wereld die zouden ervoor tekenen om hier te mogen wonen. Eerste Wereldoorlog deed Nederland niet mee bijvoorbeeld. Toen zijn heel veel mensen, die zijn hier, is het leven gespaard gebleven. En in heel veel landen van Europa heb je een enorme omwenteling gekregen. Omdat alle oude bestuursmensen, die zijn allemaal op de slagvelden gestorven. Goed, ik had het over revoluties. Doe niet mee met de revolutionairen. Want de overheid is door de Heer gegeven. Nederland is dankzij de schrift geen bevlogen, emotioneel, revolutionair land. Ik heb een paar jaar geleden een hele verhandeling gelezen van de nuchtere Nederlander. Die begint steeds meer te verdwijnen en er zit ook wel wat in. Want ik ben nog opgegroeid met mensen van, je hoort het nieuws. En reageren eerst van, ja, kijk weer eens maar even na. Ja. Niet te druk maken. Je ziet ook heel veel mensen uit andere culturen hier in het land komen. Ik ben ooit in een moslimland geweest een hele tijd. Nou, daar lijkt het alsof mensen in een hoge drukpan leven. Er is iedereen heel druk en heel expressief en heel emotioneel. En die wonen hier ook en die maken zich altijd heel snel druk. En Nederlandse jongere mensen, die zie ik er ook wel wat in meegaan. Maar Nederland is altijd een vrij rustig, gematigd volk geweest. Niet al te bevlogen en niet al te revolutionair. En het is een zegen, want in die landen waar het wel zo is, is het helemaal niet zo fijn toeven. Spreuk 28. Spreuk 28, vers 1. De goddeloze vlieden daar geen vervolger is, maar elke rechtvaardige is moedig als een jonge leeuw. Het gaat me om het eerste stukje. De goddeloze vlieden daar geen vervolger is. De goddeloze vluchten daar naartoe waar je niet wordt vervolgd. Dit land is altijd een vrijhaven geweest voor talloze groepen mensen, rangen, standen, volkeren, etniciteit, gezindheid, geaardheid, noem maar op. Allemaal konden ze naar dit land toe en konden hier leven. Misschien wel niet allemaal totaal gelijkberechtigd zoals men vindt, zoals het nu moet zijn. Gelijkberechtigd tegenwoordig betekent dat iedereen moet kunnen doen wat hij wil, behalve een bijbelgelovige en een jood die moet op de teller passen. Dat is eigenlijk wat ze bedoelen met gelijkberechtiging in deze tijd. Maar er zijn heel veel mensen
met een goddeloze instelling die altijd maar lopen te klagen hoe gevaarlijk of dom of slecht of discriminerend dit land is, maar ze kunnen het wel allemaal mooi zeggen. Als jij hier een platform krijgt in Nederland waar je alles kan zeggen wat volgens jou niet deugt, dan ben jij niet echt in gevaar in dit land. En waar gaan de goddelozen altijd naartoe? Naar een land met de Bijbel, want daar worden ze gespaard. Of het nou Engeland is, of Nederland, of de Verenigde Staten, de Bijbel verschaft vrijheid. Ik heb wel eens op straat gestaan en een mevrouw en in Groningen, je hebt heel veel universitair volk altijd op straat rondlopen. Een hele deftige mevrouw, ik schat in dat zij ook een of andere docenten was van de universiteit. Nou, die was helemaal niet meer zo damesachtig. Die bitst me toe van, ik ga het niet vertellen hoe zij dat zei, maar ik moest het boek dicht houden. Ik zei, nou mevrouw, ik zou maar wat dankbaarder zijn, want dankzij dit boek kunt u dat hier zeggen. In een moslimland waar ze helemaal niet zoveel op hebben met de Bijbel, mag je de Bijbel zelfs niet eens beledigen, want volgens hun religie zijn delen van de Bijbel ook heilig. En dan had ze er wel 1000 keer bedacht voordat ze haar mond durfde open te trekken. Goddelozen vlieden daar waar geen vervolger is, waar de schrift is toegestaan, waar de gemeente is gegroeid, daar heb je een vrijheid gekregen. Maar die kan ook weer verdwijnen natuurlijk. Ik ga even door, want anders ben ik uren aan het woord. Spreuken 16. Spreuken 16. Spreuken 16 vers 20. Die op het woord verstandiglijk let, zal het goede vinden. En die op de Heer vertrouwt, die is wel gelukzalig. Nou, daar heb ik niet veel uitleg bij nodig natuurlijk. Als je op de Bijbel met je verstand goed let, dan vind je goede zaken. Dan vind je zegen op je pad. Als je op de Heer vertrouwt, dan ben je een welgelukzalig mens. En die tijd heeft dit land voor een grote groep van de bevolking lang gehad. Je moet je ook zo indenken, hè? Ook al was iemand wel niet lid van een baptistische kerk, of stond hij misschien niet te getuigen op straat. Iemand die na een lange dag hard werken, en werkdagen waren vroeger toch vaak 12, 13, 14 uur. En je had maar één boek in huis, of vaak twee boeken. Dat was een Bijbel en een martelarenboek. En iemand ging, als hij de energie ervan had, nog een stukje lezen in de schrift. En die las ook nog eens in een martelarenboek hoe christenen vroeger werden vervolgd. Die was er mentaal beter aan toe dan mensen tegenwoordig die misschien met een parttime baan een paar uurtjes achter een computer hebben gezeten. De rest van de dag besteden aan televisie, internet, cafébezoek. En misschien ook nog eens een keer tijd hebben in hun leven om eens een keer na te denken wat dit boek te zeggen zou hebben. Dit is allemaal goed gegaan omdat er Bijbel was. Spreuken 14. Spreuken 14, vers 34. Gerechtigheid verhoogt een volk, maar de zonde is een schandvlek der natiën. Nederland anno nu. En toen ik dit voor de eerste keer uitsprak was het 2013. Nederland is geen republiek meer. Nederland heeft nog altijd de Statenvertaling. En het is een enorme zegen dat we nog een goede reformatiebijbel kunnen kopen. Dat is een enorme zegen, moet je echt niet onderschatten. Er zijn nog steeds veel biddende christenen in het land die Israël ondersteunen. Er zijn nog steeds veel oudere Nederlanders die er wel niet gered zijn misschien, maar altijd nog een sympathie hebben voor het Joodse volk. Het wordt allemaal nog een tot zegen gerekend voor dit land. Maar na de tijd van Napoleon en de Tweede Wereldoorlog, je ziet dat dit land een aantal keren stevig in het oordeel is geweest. En ik heb wel eens gedacht, ook als ik weer 's nachts een hele grote storm meemaak in de winter, want wij wonen helemaal niet zo ver van de Noordzeedijk af, denk ik wel eens, wanneer komt de grote klapper over dit land, over deze zondige natie? Je kan je ook afvragen, ik heb dit nou net allemaal verteld. Ik heb geprobeerd in anderhalf uur een enorme berg informatie te vertellen. Wie weet het allemaal nog? Jullie denken misschien, ja, maar het is allemaal onderdrukte informatie. Nee hoor. Je kan het in de bibliotheken vinden. Er wordt meer gepubliceerd over de Nederlandse geschiedenis dan ooit tevoren. De oude, echte, goede klassieker is door christenen geschreven. Daar kun je vaak makkelijk aankomen, want de bezitters zijn allemaal overleden en de kinderen, het interesseert het ze niet. En ze geven het allemaal aan een boekhandcarriaat en die zetten het op boekwinkeltjes.nl. Dit soort dingen kun je inderdaad nog voor een paar honderd euro kun je ze vinden in Nederland. Een goede oude Statenbijbel of een martelarenboek of een Tromius Concordantie uit 1750. Ik heb er een op de kop getikt voor 180 euro. Een origineel. En drie van die grote banden. Want het kan de mensen niks meer schelen. Maar wie heeft er baat bij dat we alles vergeten? Broeder Nico die zei in het museum, zagen we iets over dat beleg, want het is een spectaculair verhaal, maar niet in de juiste context. En dat is belangrijk, je moet iets in een goede context stellen.
Als je geschiedenis gaat studeren, gaat het niet om dat je allerlei feitjes in je kop krijgt. Het gaat erom dat als jij een aantal historische bronnen tegenkomt, dat je het probeert in een goede context te zetten. Want iedereen heeft een ander beeld op de zaken. Gisteren liet iemand een glas vallen. Als ik nou voor de aardigheid een enquête had gehouden en ik had hier aan 20 mensen gevraagd van wat is er volgens jou gebeurd? 20 verschillende verhalen gehad over waarom dat glas viel. Wat was nou feitelijk gebeurd? Iemand liet een glas vallen. En het is opgeruimd. Maar iemand had ook kunnen zeggen, ja, er waren een paar mensen die letten niet op. Of iemand die had een woordenstrijd met die of dit. Want, en het is ook met dit aan de hand. Je kan allerlei meningen hierover hebben. Feit blijft, Rome wilde dat dit land verdween. Dat was het hoofdmotief van het rampjaar. Nederland moest worden opgeheven. Goed. We leven nu in 2022. Dat is echt het laatste wat ik zeg nu, vanochtend. En een paar weken geleden werd Katie Coty gevierd. Hè, verbroken ketenen. Wat dan mensen uit de Gamitische volken die dan nog weten dat hun voorvaderen slaaf zijn geweest, die herdenken dan dat ze de slavernij werd afgeschaft in 1863. En feitelijk in 1873 ging het gelden. En er werd iemand die zei toen van ja, dat moeten we eigenlijk een nationale feestdag van maken. Weet iemand dat uit zijn hoofd? Katie Coty, wanneer is dat? Het is in juni geloof ik, die dag. Ik weet exact de dag niet. En dat gaat niet om het bagatelliseren van het leed van mensen. Daar heb ik het helemaal niet over. Maar toen dacht ik van, mensen zijn altijd zo emotioneel. Een paar jaar geleden waren er een paar mensen die zeiden van, we moeten van het suikerfeest moeten we een nationale feestdag maken. Want hè, die moslimmensen hebben toch ook rechten. Ja, er zijn allemaal groepen in Nederland die hebben hun eigen nationale of feestdagen. Wij Friesen hebben 26 september, hebben wij een feestdag voor de 500.000 mensen die daar nog interesse aan hebben. Maar dat is geen landelijke dag, want daar zijn we gewoon te klein voor. Maar dat doet er ook helemaal weer niet toe. Ik zat alleen maar te denken van, jongen, dan moet Katie Coty een nationale dag worden. Maar wat is nou echt belangrijk geweest voor deze dag? Als je het wil hebben over belangrijke dagen, belangrijke data. Ik heb nou een paar keer deze week gezegd, 26 juli 1581 is een feestdag, maar er is niet een vrije dag aan verbonden. Ik vind dat 26 juli 1581 gewoon een vrije dag moest zijn voor de hele Nederlandse staat, ook van je werk. En dan echt zoals in Duitsland, dat ook alle winkels er zo dicht zijn, dat iedereen ook gewoon vrij heeft. Tegenwoordig moet alles, hè, dan is de hele binnenstad is open en dan moet er worden gefeest. Want daarmee is Nederland opgericht. En er zijn ontzettend veel mensen die van hebben geprofiteerd de laatste eeuwen om hier te kunnen wonen. 28 augustus 1672, dat hier het beleg werd gekeerd, dat zou eigenlijk een landelijke feestdag moeten worden. Want toen is dit land niet weggevaagd, mocht Nederland blijven bestaan. Dat is eigenlijk de tweede belangrijkste dag. De belangrijkste dag echter vind ik nog altijd, ook omdat miljoenen mensen dat nog gewoon weten, 5 mei 1945. Is geen nationale vrije dag. Wel één keer in de 5 jaar mag iedereen vrij hebben. Eén keer in de 5 jaar. Schoolkinderen hebben wel vrij ieder jaar, maar de meeste mensen moeten gewoon werken. Ja, ik heb een heel andere blik op dingen. Ik kan me daar enorm aan ergeren. Als je zegt, want Nederland heeft al de minste vrije dagen van heel Europa. Er moet wel geld worden verdiend natuurlijk. Ja, oorspronkelijk hadden we 1 mei vrij, was dag van arbeid, maar toen werd Juliana koningin en die had 30 april verjaardag, dus 30 april vrij en 1 mei, dat kunnen we niet hebben natuurlijk, dus hebben we 1 mei maar afgeschaft. Dat vind ik allemaal niet zo interessant. Maar als je het al hebt van wat zijn nou echt de hoogtepunten in dit land, dan 26 juli, 28 augustus, 5 mei. Dat zouden eigenlijk 3 belangrijkste vrije dagen moeten zijn in dit land. Want daar hebben wij allemaal een zegen uit ontvangen van de Heer. Daar hebben heel veel mensen die naartoe zijn gekomen hier voorspoed, vrede en vrijheid kunnen vinden. En het is allemaal te danken aan de Heer en de woorden die hij gaf. En daar hou ik het bij voor vanochtend. Okay. Nou, u heeft een geschiedeniscollege gehad van ongeveer een stuk of 6 uur in 1,5 uur gepropt. Sommigen hebben aantekeningen gemaakt, dat is heel verstandig. Want ik kan me niet voorstellen dat als je het alleen maar hoort, dat je dan het belangrijkste oppikt. Maar Henk, we zullen die 3 nationale feestdagen voorstellen aan het parlement voorleggen. En dan misschien dat er nog een stemming komt dat we dan 1 van die 3 als een nationale feestdag kunnen krijgen. Misschien nog wel even een heel belangrijk punt. Wat broeder Henk noemde, waarom wij als land nog bestaan en waarom we hebben bestaan. Ik denk die 3 punten die hij noemde zijn heel belangrijk. Het punt van het drukken van Bijbels ten tijde van de 80-jarige oorlog en daarna. Het was echt het land waar heel veel Bijbels zijn gedrukt in allerlei verschillende talen.
Daar hebben ze onze site holybiblefoundation.org. En daar hebben we 10 jaar geleden de 100 belangrijkste, soms nog meer, meest gesproken talen, daar de juiste Bijbels van gezocht. Dus de Reformatiebijbels met de correcte Hebreeuwse en Griekse tekst ter grondslag. Soms ook vertaald vanuit de Duitse, Luther, de Nederlandse Staat of de Engelse King James tekst. En heb ik dus heel veel van die Bijbels gevonden en gekocht en ingescand. Dat is ook een van de redenen waarom we onze stichting hebben. En dan heb ik uitgevogeld dat bijna de helft komt uit Nederland. Dat is echt ongelooflijk. Wat wij toen de tijd als Bijbels hebben gedrukt. Dat is even een reden waarom, denk ik, toen de tijd wij een onafhankelijke staat waren, wij heel veel Bijbels gedrukt werden. En ook daarna heel veel zending vanuit Nederland werd bedreven. En daarna die twee groepen die uiteindelijk uit heel Europa naar Nederland kwamen, voordat Amerika een eigen land werd, dat waren de Joden, dat waren de bijbelgelovende baptisten. En die konden hier in vrijheid zich verzamelen. Die konden voor het eerst eigenlijk niet vervolgd zijn door staatskerkinstituten. En het laatste punt is wel heel belangrijk, dat wij misschien wel zo tolerant en open zijn voor alle nieuwe invloeden, maar heel moeilijk echt iets gaan veranderen. We zijn vrije, noem het stijfkop als het gaat om nieuwe dingen. En dat heeft te maken met dit boek. In Handelingen hoofdstuk 17 komt Paulus in Athene. En het is eigenlijk een samenleving, min of meer als heden ten dagen. De gevallen kinderen van God werden daar geëerd in de vorm van de Griekse afgoden. En in Handelingen hoofdstuk 17 lezen we in vers 19 dat die Atheners, die namen hem mee en brachten hem op de plaats genaamd Areopagus, zeggende: kunnen wij niet weten welke deze nieuwe leer is waarvan gij spreekt? En dan zien we in vers 21 wat die Atheners meestal deden. Die van Athene nu allen en de vreemdelingen die zich daar onthielden, besteden hun tijd tot niets anders dan om wat nieuws te zeggen en te horen. En dat is nou net wat Nederland, ik geloof dat Goethe al een keer zei, nou als de wereld vergaat ga ik naar Nederland, want dan gebeurt alles 50 jaar later. En dat heeft te doen met, Nederlands was een vrij bijbelvast volk, tenminste de staten hadden een hele grote invloed in de opleiding van de kinderen, in het schoolwezen, in het openbaar wezen, in de regeringszaken en in het kerkelijk leven. Baptisten, protestanten, arminianen, calvinisten, die hadden allemaal die statenbijbeltekst. En dat heeft heel veel vastigheid gegeven in de manier van denken van de Nederlander. En als je nu kijkt in 2022, als je die drie punten bekijkt, bijbels, nou, wij hebben één grote zegen in het land, de Gereformeerde Bijbelstichting. Die drukt een uitstekende bijbel. Sterker nog, die geeft ook andere bijbels en andere talen uit, reformatiebijbels. Het probleem is dat ze niet erg geloven. Het zijn Calvinisten die de Bijbel gebruiken om een Calvinistische leer te ondersteunen. Maar het is wel, naast de Trinitarian Bible Society, het bijbelgenootschap ter wereld wat nog altijd de reformatiebijbel uitgeeft. Het tweede is Joden. Nou, er zijn niet zo heel veel Joden meer over. Er zijn er nog wel wat, maar in vergelijking met van voor de oorlog zijn het er vrij weinig. Maar ze hebben wel vrijheid en bescherming. En baptisten, die zijn er wel, ook in de vorm van vrijvergelijkse groepen, maar die hebben allemaal dit boek afgewezen in het algemeen. En dat is wel een probleem. Dus als je dan kijkt, anno 2022, naar die drie punten, bijbels, joden, baptisten, bijbelgelovenden, en dat vergelijkt met nu, dan moet je wel zeggen, nou, we hebben nog een goede bijbelstichting, maar voor de rest, bijbelgelovende mensen of Joden, na het fysieke nakomelingschap van Abraham, Isaac en Jacob, ja, die zijn er eigenlijk heel, heel weinig geworden in vergelijking met een paar honderd jaar geleden. En dat is zelf zeer verontrustend. We hebben vaak gezien, zoals in Lot, in Sodom en Gomorra, dat God soms een hele stad spaart als er een paar bijbelgelovenden nog over zijn. En het is aan ons dan om dat gebied weer terug te winnen met dit boek en een vrijheid die we nog kunnen gebruiken om het evangelie van de genade God te preken en bijbelgelovende gemeenten te beginnen in Nederland. We hebben er een paar, maar er zijn er veel, veel meer nodig. En vooral ook in het zuiden van Nederland, waar eigenlijk helemaal geen getuigenis is.